Hoi, leuk dat je weer een video bij mij komt kijken vandaag. Vandaag gaan we weer verder met de Pukkepop-serie. En deze Pukkepop-serie is eigenlijk speciaal voor mijn Pukkepops-kijkers die steeds met mij meekijken en steeds met mij meedoen. Pukkepops, dat zijn hele leuke lipglossjes die er gewoon echt heel erg leuk uitzien. Heb je ze nog nooit gezien? Aan het einde van deze video plaats ik hier een link naar al mijn Pukkepop video's. En daar zie je dus een heleboel Pukkepops die ik uitpak en aan je laat zien. Die zijn gewoon wel echt heel erg leuk. En eigenlijk vind ik dat ik best wel veel Pukkepops heb. Dus ik ben mijn Pukkepops die ik nog niet heb uitgepakt aan het weggeven aan mijn Pukkepops kijkers. Ik ga zo meteen weer nieuwe loodjes in de pot doen van kijkers die kans willen maken op een Pukkepops. En ik ga weer 5 foto's laten zien. Ik ga eerst even beginnen met de loodjes. Want de kijkers weten, als ze me een e-mail hebben gestuurd met een leuk ontwerp. Snap je dat nog niet en wil je dat wel graag snappen? Kijk nog even verder. Zometeen laat ik 5 foto's zien van kijkers die mee gaan doen. En dus een loodje hier in mijn handen zien. Dan snap je een beetje wat de bedoeling is en hoe je leuk mee kan doen. Deze kijkers hebben me allemaal een e-mail gestuurd met of een foto van een tekening die ze zelf hebben ontworpen. Ze hebben ze zelf een Pukkepops ontworpen. Of een knutselwerk en hebben ze zelf een Pukkepops geknutseld. Dus dat is wel heel erg leuk. Ik heb foto's binnengekregen van Myron, Mariuka, Kawaii Wereld. Volgens mij was jij onze vorige winnaar, hè? Kawaii Wereld. Girly Kiki. De camera doet een beetje raar. Jente. Bij sommige kinderen heb ik hier alleen de voornaam staan, maar op de achterkant staat dus een achternaam. Want het kan zijn dat ik soms twee dezelfde voornamen heb, maar ik weet dan op de achterkant welke ik moet hebben als ik het loodje trek. Jenske Beerkhoff. Martine. Volgens mij heb ik nog een Martine erin zitten. Esme van Gaal. Emmy. Emmy, ik wist niet zeker of dat jouw naam was, want je hebt er geen naam bij gezet. Maar dat zag ik in de e-mail staan. Dus misschien heb ik wel je moeders naam, maar dat weet ik dan niet. Isabelle Zegers. Crea Bea Sterre. En DJR Kanaal. En DJR Kanaal zit er ook nog een keer in onder een andere naam. Dat weet ik nog, dat ik dus 2 keer een andere naam heb gedaan. Goed, ik ga deze even allemaal snel in de pot doen. Want die willen hopelijk ook getrokken worden. Hè? Tenminste, die hopen natuurlijk ook dat zij nu nog op het nippertje in de pot komen. En zometeen misschien een Pukkepop winnen. Zo, even snel proberen te doen. Zometeen ga ik je nog weer even heel snel de Pukkepops laten zien waar je uit mag kiezen. Die liggen hier op tafel. Ik laat de smaken ook even zien. Die bespreek ik met je. Als jij jouw naam hoort, als ik jouw naam uit de pot trek, dan mag jij dus één van deze Pukkepops kiezen. Heb jij net niet jouw loodje gezien met jouw naam erop, maar je weet dat je me deze week een foto hebt toegestuurd, dan vraag ik je wel eerst even, kijk alle Pukkepop video's. Ik heb nu een paar keer gehad dat tegen mij werd gezegd, ik heb geen loodje gezien. En ja, waar blijft dan mijn loodje, terwijl 1 of 2 video's terug ik al een loodje erin heb gedaan. Dus als jij vindt dat jouw naam nu niet te zien was geweest, kijk aan het einde van deze video, druk op het linkje, kijk even alle Pukkepops video's en kijk of jouw loodje niet een video terug of 2 video's terug aan bod is geweest. Dus controleer dat eerst en laat het me dan anders weten als het nog steeds mist, want heel soms komt wel eens een e-mail niet aan. Dus dan mag je het me gerust even laten weten, maar kijk wel eerst even. Goed, ik ga even alle Pukkepops laten zien en ik laat je weten wat de flavor is, wat de geur ervan is, de smaak van de Pukkepop. En dan als jij jouw naam zo meteen hoort, kan jij een leuke keuze maken. Dit is wat ik nu nog allemaal hier heb liggen. Ik heb een pineapple orange. Pineapple is ananas, pineapple orange, ananas, sinaasappel. Ziet er heel erg leuk uit, een beetje disco Pukkepop. Met een lekkere bolletje bovenop het hoofd. Dus dat is wel heel erg leuk. Voor de uiltjesliefhebbers. Een uiltje met een lekkere wilde troll boshaar. Doet me denken aan de trolls. Citrus smaak. Dan voor de marshmallow liefhebbers. Marshmallow smaak.
Ze ziet er heel erg leuk uit. Doet mij altijd denken aan Hello Kitty. Peach Fancy. Peach is persik. Een deftige persiksmaak. Met een beetje leuke glitters versierd. Dan Suikerspin. Cotton Candy, dat is Suikerspin. Een beetje een gek uitziende pukkenpop. Ook weer met trollshaar. Deze vind ik zelf wel heel erg leuker uitzien. Een pukkenpop in haar bikini. Ik vind het haar gewoon echt heel erg cool. Een leuk bloemetje. Bubblegum smaak. Dus dat betekent bubblegum kauwgom. En dan heb ik nog een pink grapefruit pukkenpop. Een leuke krap met mooie diamantjes in het hartje in het midden. Dus die is wel heel erg leuk. Pink is roze grapefruit, dus lekker zuur. Als ik zometeen jouw naam uit de pot trek, dan mag jij dus één van deze pukkenpops kiezen. Hoe gaat het dan in zijn werk? Ik wacht eerst jouw reactie af. Ik lees iedere dag altijd alle reacties, dus ik vind vanzelf jouw reactie hieronder, waarin je laat weten dat je gezien hebt dat je hebt gewonnen. En daarna vraag ik aan je welke je wil hebben en dan komt het met de post naar jou toe. Maar ik wil eerst hieronder jouw reactie zien, zodat ik weet dat je hebt gewonnen. Ik ga schudden, want net kwamen er wat pukkenpops bovenop te liggen. Of pukkenpops, kwamen er wat loodjes bovenop. En mensen die onderop zaten, die denken, ik wil ook. Zo, ik heb geschud. Deksel eraf. Zo, ik ga niet kijken, kan ik ook niet zien welke kleur loodje het is. Oh, er vallen er een paar uit. Nou, die stoppen we er weer in. Huppakee. Ja, ik probeer in het midden. Volgens mij voel ik er twee in mijn handen. Ja, ik heb er nu nog maar één. Klopt dat? Ik zit echt te wrijven. Ja, ik voel er één. Oh, vinden jullie het spannend? Ik ga kijken. Sommige namen staan er 5 keer in. Sommige kinderen sturen me iedere week een e-mail. Dat mag helemaal prima. Je krijgt 1 loodje per week. Als ik jouw naam trek en je hebt er misschien 6 loodjes in, dan haal ik wel alle 6 loodjes eruit. Maar je mag wel weer gewoon meedoen, zoals, wat zei ik nou net, Kawaii Wereld had vorige keer gewonnen. Die doet nu weer mee, dus die heeft weer 1 loodje in de pot. Dus stel je had 5 loodjes, ik haal ze wel alle 5 eruit, zodat anderen weer meer kans maken om weer te winnen. Natuurlijk mag je weer gewoon meedoen en dan doe ik er weer 1 loodje van in. Oké, daar gaat-ie. Jij wint en jij bent... Esmee van Gaal. Esmee van Gaal, gefeliciteerd. Dit is een bekende naam. Je reageert heel erg vaak op mijn YouTube-kanaal. Leuke reacties ook. Dus ik ben echt heel blij voor je dat je gewonnen hebt. Ik weet zeker dat je op tijd reageert hieronder. En dan ga ik jou vragen welke pukkenpop jij zou willen hebben. Oké, bedankt voor het kijken. Volgende week ga ik denk ik anders doen. Volgende week ga ik een blind bag openmaken. En als ik die nog niet heb, dan wil ik die wel voor mezelf houden. Want hier zitten echt limited editions in. Maar ja, mijn vaste kijkers weten. Ik heb bijvoorbeeld die al, ik heb die al. En volgens mij heb ik zelfs die al. Dus de kans dat ik dubbel heb is heel groot. Heb ik hem dubbel, dan geef ik hem weg. Ik trek een naam uit de pot en dan mag die hem hebben. Dus volgende week even anders. Volgende week ga ik die openmaken en weggeven als ik hem dubbel heb. Ik hoop dat je deze aflevering leuk vond. Is dat zo? Vergeet dan niet de video een like te geven. Wil je meedoen met de Pukkenpop-serie? Tuurlijk, dat mag. De pot gaat iedere week open en er komen weer nieuwe loodjes in. Niet vergeten mijn YouTube-kanaal te abonneren. Abonneren is gratis. Hieronder zie je het kanaal van mijn man, Gamer Papa. Hieronder zie je mijn e-mailadres als jij mij ook wil mailen. Helemaal geen probleem. En hier zie je een link naar alle Pukkenpop-video's. Doepa doe!